Olaf Leijden houden we van alles wat Leijden een beetje mooier maakt. En wat maakt Leijden nou mooier dan een gin van echte Leidse bodem? Leijden gin. Want gin gaat ook echt qua origine helemaal terug naar Leijden, toch? Ja, dat klopt. Dr. Sylvius, dat is degene die de gin eigenlijk heeft uitgevonden, maar ontdekt heeft en gemaakt heeft. Toentertijd als medicijn. Ja, tegenwoordig is het een lekker drankje, puur of in een mix. Hij is gestookt in Tilburg. Wat maakt deze Leijden gin dan echt Leids? Wat hem echt Leids maakt is dat we de ingrediënten hier uit de Hortus Botanicus gebruikt hebben. Dus we hebben een selectie gemaakt van een aantal planten hier achter in de kassen. En uiteindelijk hebben we een betere gin kunnen ontwikkelen die herkenbaar is. Heel duidelijk als een botanische gin en dat is ook wat we wilden maken. We staan nu bij de kaneelboom, toch? Ja, op 5 meter hoogte op de loopbrug, want het is een oude boom. En normaal bij kaneel gebruiken ze de bast van de dikke takken. Dat zijn de kaneelstokjes en dat wordt gemalen voor kaneelpoeder. Maar voor de gin gebruiken ze het blad. En dat is een idee, dat heb ik opgedaan in het eiland Réunion. Dat ligt vlakbij Madagaskar. En daar plukken ze de blaadjes van kaneel om in rum te doen. En met bastardsuiker geeft dat ook een hele lekkere smaak aan die rum. Dus toen ze hier kwamen voor wat kunnen we er allemaal in doen, dacht ik, hé, dat is een leuk idee. En we hebben er een enorme boom van. Dus genoeg blaadjes. En ook hier, als je dat dus breekt en kneust, dan ruik je dus weer een soort van kaneelgeur. Ja. Maar het is net iets anders dan de kaneelstokjes. Ja. En hoe smaakt die? Zeer fruitig en bloemig. Het is echt een fantastische Leiden gin. Bent u er trots op wat ze met uw ontdekking hebben gedaan? Ongelooflijk. Het is echt niet normaal hoe trots ik ben. Ja, ik ben niet een onwijze ginkenner, maar het is erg lekker. Ja. Zou je meer gin gaan drinken na deze Leiden gin? Oh ja, sowieso wel. Het is nu mode, hè? Dus vandaar. En daar doe jij mee? Daar doe ik aan mee. Ja, hij is heel lekker en fris. Maar wij vroegen ons af of het nou een damesdrankje of een herendrankje was. Weten jullie dat? Het is vooral hip. Volgens mij maakt het niet meer uit wie hem drinkt. Maar van nu, als het gelukkig. Nou, het smaakt in ieder geval erg goed. Wat maakt deze gin anders? Anders, ja, misschien is het ook de omgeving. Het voelt hier natuurlijk lekker warm. En dan met zo'n lekkere, koele drink is het goed te hoeven hier. I love Leiden. I love Leiden. I love Leiden. I love Leiden.